Goedenavond, het is zondag 19 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het coronavirus was voor Roland van Tilborg uit Sint Maartensdijk een ver van zijn bedshow. Tot afgelopen maandag. Zijn vader Jan werd plotseling ziek. En dan komt de arts vanuit Bergen vandaan die dan hem ook even snel onderzoekt en nog een keer de koorts opneemt naar wat hij dus blijkt te hebben. En dan eigenlijk zegt van nou, eigenlijk is wel 99% zeker dat dit COVID is. En dan gaat het snel. Bij de altijd reislustige Jan van Tilborg wordt longontsteking geconstateerd. Hij heeft hoge koorts en het gaat steeds slechter met hem. Dan ben ik nog als laatste nog bij hem geweest. Toen lag hij wel wat te slapen. Ik werd wakker omdat de verpleging kwam, want hij kreeg zijn antibiotica en dergelijke. Dus toen ik dacht dat je al weg was. Ik zei nee, ik was de tas nog vergeten. Dat was ook echt zo hoor, maar dat kwam zo gelukkig uit. En ook zo van, nou ja, hey, hou je taai en tot de volgende ronde. Ja, tot de volgende keer zijn hand nog op. En dat is het laatste geweest dat ik hem levend gezien heb. Voor de familie is het allemaal snel gegaan. En ook nu moet de crematie binnen een paar dagen worden geregeld. Het besef dat Roland zijn vader er niet meer is er dan ook nog niet helemaal. Er gaat nog een grote klap waarschijnlijk wel komen als het gemis er echt is. Als straks alles weer langzaamaan open gaat, als ik mijn winkel weer open doe. Ja, mijn vader komt niet meer langs. Die komt niet meer even een bakje thee doen. Die komt niet meer even gezellig ouwe hoeren. En klagen over wat mensen allemaal te klagen hebben, om het maar zo uit te drukken. Waarom ze dat allemaal wel niet doen. En dat zal nog een paar harde dobbers worden. Jan van Tilborg wordt dinsdag gecremeerd. Hij werd 78 jaar oud. Hier ligt 100.000 kilo aan frietaardappelen, waar Toon en Dirk Steijaert uit Nieuwnamen niet vanaf komen. Door het coronavirus is een grote afzetmarkt weggevallen, namelijk de horeca. Dus snijden de broers nu zelf maar verse frietjes en die verkopen ze in de buurt. Dan zouden ze naar de veevoeder gaan of weer uitgereden worden op het land of in de zetmeelvlokken. Dus dan is dit een betere bestemming? Ik vind dit een betere bestemming voor een product waar je een heel jaar aan hebt gewerkt en een heel jaar tijd in hebt gestoken om dit dan nog een goede bestemming voor te vinden. En dat idee groeide al snel uit tot een succes. Het was eigenlijk een eenmalige actie die we wouden doen. En nu zijn we al voor het 3e weekend bezig omdat er zoveel vraag is. Dus het is een beter succes dan we eigenlijk dachten. Ja. Toch denken de broers niet dat dit dé oplossing is voor het overschot aan frietaardappelen. Want als je alle tonnen aardappelen die er nu nog zijn in Nederland allemaal zelf moet gaan opeten als Nederlandse consument, dan moeten we denk ik elke dag friet eten om ze allemaal weg te krijgen. Dat is niet erg, toch? Nee, eigenlijk niet, maar een beetje afwisseling. Kijk, daar zit een gehoorde metsel bij, daar, die rode met dat rood achterlijf. En hier zit een bijvlieg, die staat ook op de lijst, die mogen we ook meetellen. Het is weer het weekend van de nationale bijentelling. Door heel Nederland worden massaal bijen geteld en dat is belangrijk, want het gaat wereldwijd niet zo goed met de bij. In zijn algemeenheid is het ook zo dus dat de grootschaligheid van het landschap en de bloemarmoede een rol speelt. Maar ook bestrijdingsmiddelen in de landbouw bijvoorbeeld, maar ook de zaken als klimaatopwarming. Met de resultaten van de telling kunnen wetenschappers ontdekken hoe ze de diertjes het beste kunnen beschermen. En ook de kleine bijen, die tellen mee. De meeste mensen die beseffen niet hoe groot de gemiddelde bij is. Hè. Die is eigenlijk veel kleiner dan dat ze denken. Dus het is maar een millimeter of 7 groot. In Nederland is de helft van zo'n 360 bijensoorten bedreigd. En dat is een probleem omdat zij zorgen voor de bestuiving van het fruit. Ja, als je minder bestuiving hebt, heb je minder fruit en dan heb je minder opbrengst. Voor de voedselproductie is dat van groot belang. In Zeeland werden meer dan 200 bijen geteld en dit was de opbrengst in vogelwaarde. 9 soorten en in totaal 42 exemplaren. En in een half uurtje tijd, en het is niet zo perfect weer, het is eigenlijk een beetje aan de frisse kant, ben ik hier toch wel tevreden mee. Dit is normaal gesproken het tweede thuis van veel Zeeuwse DJ's. Maar omdat cafés, kroegen en clubs nu gesloten zijn, zitten ook zij thuis zonder werk. Maar daar heeft Middelburger Laurens van Dijk iets op bedacht. Dat is
DJ's niet ergens kunnen draaien, dan kunnen ze dat gewoon thuis doen. En daar kunnen ze zelf opnames van maken. Ik heb een website gemaakt waar die opnames op terechtkomen, zodat je kan terugluisteren. Of zelfs ook kan terugkijken bij sommigen. Zodat mensen toch een beetje van muziek kunnen genieten. En zo ziet dat er dan dus uit. De video's zijn gratis te bekijken op de website van Zeeland DJ Collective. Maar Van Dijk hoopt dat luisteraars vrijwillig een donatie willen geven. Het hoofddoel is eigenlijk om donaties te vragen voor goede doelen. En ook voor cafés en andere soort van crowdfunding campagnes die je op internet kan vinden. Dus dat is eigenlijk een soort tegenprestatie dan. En dan maar hopen dat een borrel thuis achter de draaitafel drinken binnenkort niet meer hoeft en het gewoon weer in de kroegen kan. Nu er niet wordt gesport in Zeeland, duiken we de komende weken in ons sportarchief om hoogtepunten uit de afgelopen 23 jaar Zeeuwse sport naar boven te halen. We beginnen vandaag met een samenvatting van de omloop van de Braakman van 2004. Die uitmondde in een bijna letterlijk gevecht tussen Dennis Raadgever uit Capelle en François Fransen uit Kwadendamme. Op onze website zijn vanaf nu elke zondag beelden uit het archief te zien. Ga nu naar omroepzeelandsport.nl om te zien hoe Raadgever de voorlopige laatste winnaar van die omloop van de Braakman in Filipijnen werd. Er was in de vroege ochtend nog veel bewolking en lokaal zelfs wat motregen, maar dat loste vrij snel op en het was even zeer kalm en rustig, zeker ook op de weg. En er was eerst niet veel wind, maar vanmiddag kwam er een matige oost- tot noordoostenwind op gang, windkracht 3 tot 4. En die wind gaat een vrij grote rol spelen tot en met woensdag, die komt uit het oosten en het waait vanavond en vannacht al door met windkracht 5 op zee. Minimumtemperatuur onder de sterrenlucht 6 à 7 graden. Morgen is een onbewolkte dag met windkracht 5 in de middag en op de Schelde en op zee windkracht 6. De lucht is droog, maximumtemperatuur morgen 18 tot 20 graden. Daar komt dinsdag nog niet veel bij, er is dan een beetje hoge bewolking misschien. Woensdag en donderdag gaan we rond of boven de 20 graden uitkomen. De wind neemt donderdag wat af en draait daarna ook naar het noordwesten. En volgend weekend en ook vrijdag is er kans op een bui en het wordt dan ook wat koeler. En tot zover voor nu. Fijne avond en tot morgen.